Bij het onsnijden van een grutte taart verklaarden de beide Frieske Dijbladen in de omroep elkaar vermoorde leefde. Het is de officiële uitraap van frieslandkiest.nl. Een nieuwe website dat al het verkiezingsnijs op te zien is. Nevens de haatredacteuren moet het project meer Friezen naar de stembus loeken. We hebben een keerwerking omgegaan omdat wij een kiezers zien laten willen dat wij alles uit de kast halen om die politiek zo dicht mogelijk bij de kiezers zelfs te brengen. En daarom hebben we de hand in inslijn en daarom hebben we deze kaart maken. Correct, deze keer is het van belang dat we zien laten dat de statenverkiezingen over de provincie gaan. Er wordt dus de laatste dagen heel iets verteld dat de statenverkiezingen van maart dat die eigenlijk gaan over de Eerste Kamer. Wel nou, regionale media zien laten dat het in het vaste plak gaat om de provincie Friesland. Zo zullen er verschillende debatten plakvinden die door de omroep uitgestuurd worden. Dat betekent net dat alle media nou hetzelfde doen. Zowel het Fries Dijblad net meidwaan onder internetpoll. En de Ljouwte kranten zullen primeurs van haar zelfs houden. Op het moment dat wij straks een hele mooie scoop hebben, dan zullen we die de andere collega's net direct vertellen. En die komt wel op de site staan, toch? Die komt wel op de site staan. Ja, maar dan is het nog wel degelijk de oudste. Als de uitzender is dat dan de Ljouwte krant. Dus er is een groot logo bij, zeg maar. Dit is van de Ljouwte kranten. Dat is wel Sjen. De nieuwe website wordt betellen uit een fonds van de oerheid. Die wil graag dat de regionale media in tijden van financiële crisis meer geerwerkje. De treinen schroeien in mei passen skiën is en krijgen voor de komende 2 weken dik €100.000 subsidie. Ken dat net gewoon zonder yield? Als we het yield net kregen, dan hadden we dit net van elkaar kregen. Je maakt je net voor 2 dubbeltjes een journalistiek goede website. Dus dat kost yield, datzelfde yield ik. Dat de omroep die op mijn live radio iets sturingen. Dat hier de omroep oors ik net waan kent. Want de oorlog hebben te krijgen dat het zo toek en zo zuinig mogelijk maakt. En nu ben we ervoor. We hebben uiteindelijk wat de regionale journalistiek van belang maakt. Namelijk het goed informeren over dingen als de statenverkiezings.